Wat een geweldige winterdag, want dat is het joh. Volop winter. De temperaturen lees ik overal onder nul. En dat na een nacht, maar in het zuidwesten 16 graden in de min. En bij mij in Haas minimaal 14. Nou, dat zijn toch cijfers die je net elke winter zien komen. Zeker die net bij mij in Haas. En dus laat de baan er mooi heen hier aan de bal zitten veert. Dat is ik te zien op de webcam natuurlijk. Bij Omroep Friesland zit die webcam op een site. Wel, het waar. Van de media, zinnen, maar staan er gewoon ik vanuit het oosten maar wat meer bewolking. Het blijft wel droog, min 4, min 5 graden. En de wind matig en vrij krachtig uit het noordoosten, die begint koud aan te vielen. Joen en vannacht ik bewolking, maar ik opklarings, min zon, min 8 graden. Monodag, min 2. Ja, en dan merk je toch dat die temperatuur wat oprint. In de nacht min 6, min zon. Oost-noordoostenwind en die is matig en vrij krachtig. Tongetje, de dip. En daar maak ik me altijd meer zwaar genoeg. 0 graden hoe dag, in de nacht min 8, maar wel bewolkt hoe dag. In de nacht opklarings. Vrijdag is weer een koude dag hier, volop winter. Min 3 hoe dag, misschien wel min 4. In de nacht min 9 en min 11 is matige en strenge frost. En dat is ik weer goed voor die isgroei. Sneeuw is het nog volop winter, maar een temperatuur om en bij de min 2, in de nacht min 8. En s'nachts zorgen we die temperaturen al op in. En manje is het, staat nou liek het gewoon taaiwaar.